Jungfrau is een voorstelling van Wim en mij samen en dat gaat over twee mannen die elkaar laag bij een berg ontmoeten en dan een hele tocht omhoog moeten maken. Precies, Jungfrau is eigenlijk een moderne Alpensymfonie. Het is een wandeltocht, een bedevaart, eigenlijk een nutteloze bedevaart, waar twee mannen tot ter dood elkaar helpen over elke spelonk, over elke kloof, over elke bergwand heen. Weet je wat Jungfrau ook is? Een dansante ademtocht. Ja, Is dat goed? Jungfrau is eigenlijk een pas de deux. Jungfrau is ook muzikaal. Zeker. Jungfrau is hardcore free jazz meets the sound of music. En Jungfrau is het onvoorwaardelijke helpen dat in deze twee mannen schuilt. Ze geven nooit op en ze leven niet voor zichzelf, maar voor elkaar. Daar kan ik niet meer boven.